Ah. Goedemorgen. Bonjour. Even tijd nemen om toe te komen. Prendre un petit moment pour arriver, pour s'installer. Ehm, ik hoop dat het geluid goed is. Ik heb vandaag doe ik even de meditatie via de computer. Niet dan via mijn gsm, maar ik had de indruk dat het geluid niet altijd optimaal was. En ik dacht, ga een keer proberen via de computer. Misschien dat het beter is. Dus deel gerust met mij als het voor jullie beter is of minder goed. Ah, hmm. J'ai fait un petit changement technique, c'est-à-dire que ce live, je le fais par l'ordi et pas par mon GSM. Et voilà, c'est dans un souci de optimaliser la qualité du son. Ah, dank u wel, Stefanie. Super. Dank u vriendelijk. Ik wou ook een keer, ik weet niet, de mensen die vorige week gevolgd hebben, ik heb vorige week een mix gedaan, Frans-Nederlands, Nederlands-Frans, als dat storend was voor jullie. Mocht dat zo zijn, dan zou ik echt kijken voor een oplossing om twee aparte sessies te doen, één in het Frans, één in het Nederlands. Maar voilà. Ehm, het nadeel van een beetje te veel te praten is dat we nogal, ja, de energie hier in de mind nogal vrij dens kan blijven. Terwijl dat de bedoeling is om eigenlijk naar ons lichaam te komen en dan geleidelijk aan te glijden in die innerlijke stilte. Ah. Bonjour Sylvie. Comme je viens d'expliquer en néerlandais, en fait, donc la semaine passée, j'ai fait un mix français-néerlandais. Et donc, c'est toujours disponible sur YouTube et aussi sur ma page Facebook. Mais je voulais quand même juste avoir vérifié avec les gens qui me suivent en Irlande, qui sont néerlandophones, pour voir si c'était quelque chose qui dérange d'avoir les deux langues mélangées. Si ce serait le cas, ben, je penserais franchement à organiser deux sessions séparées, alors français et néerlandais. Euh, mais voilà, ce serait super de me donner votre retour. Le danger d'être dans les deux langues, il y a plus de paroles et donc on resterait un peu plus dans le mental. Surtout quand on débute sur ce chemin, c'est mieux de ne pas trop charger mentalement. Het is zeker als we die weg beginnen, hè, als we die weg van die bio-energetische oefeningen en die meditaties, als het begin is, is het natuurlijk goed om de mind niet te veel te overstuffen. Hè. Ehm, Natuurlijk, een keer dat we die connectie gevonden hebben met die innerlijke stilte, kunnen we ook mediteren in een file, te midden een concert, ehm, whatever. Hè. We kunnen, terwijl ik nu met jullie praat, hè, ben ik in contact met die innerlijke stilte in mij. Dank u, Moetje. Geluid is oké. Bonjour, Monique. Ik stel voor vandaag om de bio-energetische oefeningen ietsje minder lang te maken. Hm? En wat langer de meditatie te doen. Om echt, ja, de meeste mensen beginnen al een beetje die bio-energetische oefeningen te kennen.
Ehm, ja, ik zou het echt fijn vinden als jullie geleidelijk aan een beetje voelen, en niet weten, maar voelen wat dat is, die innerlijke stilte. Zoals dat je op dat schema kunt zien achter mij. Ja, is dat nu een spiegelbeeld of niet voor jullie? Ja, precies wel, hè. Maar een keer zien. Eh, Dat zou hier dan misschien niet een spiegelbeeld moeten zijn. Enfin, de beide staan erop. Ehm, dus ja, het gaat eigenlijk altijd over hetzelfde schema. Nog een vlug een keer herhalen. Donc, il s'agit toujours du même schéma. La méditation au départ, ben, c'est plus facile de le faire en silence. Mais voilà, avec l'habitude, comme venais de dire, vous pouvez être dans un embouteillage, en plein concert, en n'importe où, pendant que je suis en train de vous parler, je suis en train de bouger, euh, je suis en contact avec ce silence. Et donc, voilà, ce chemin, c'est vraiment de créer de l'assistance et d'aller sur ce plan profond. Et ça aide surtout dans les moments éprouvants de la vie, parce qu'on peut s'accueillir dans notre personnalité. Dus het is de bedoeling echt van die weg om te gaan voelen in jullie zelf, die stilte, die diepe essentie, die gewoon alles observeert, die gewoon kijkt naar wat er in ons gebeurt als persoon. Voilà, wil ik gewoon nog even meegeven. Et voilà, bonjour Laurence. In het begin, dat ik nog niet goed wist wat dat meditatie was. En dan word ik dat het altijd heel stil was rondom mij. En soms waren er omgevingsgeluiden. En dan was ik altijd gefrustreerd. Ik zeg, oh, kan ik hier niet mediteren? Ja, natuurlijk is dat een beetje het verschil tussen een meditatie die we gebruiken om weg te lopen van de realiteit, of de meditatie die alles eigenlijk omarmt. En dus de meditatie die ik doe en die mij echt heel veel bijbrengt, is niet die meditatie om weg te gaan, maar die meditatie die alles omvat. Au départ, quand je commençais à méditer, en fait, je voulais absolument que c'était silencieux, qu'il y avait la quiétude autour de moi, et dès qu'il y avait un bruit, je sentais une irritation enfin, en moi. Parce qu'en fait, à ce moment-là, j'utilisais la méditation pour fuir quelque part ce qui se passe autour de moi, ce qui se passe dans la réalité de la vie. Et, euh, et voilà, maintenant, la méditation, pour moi, c'est tout à fait autre chose. La méditation est un état de détente, mais où je suis pleinement alerte à tout ce qui se passe autour de moi. J'accueille tout, en fait. Je n'exclus rien et j'accueille tout. En zo was het ook in die periode. Bonjour Pierre. Was het ook zo in die periode dat ik bijvoorbeeld nood had aan retraites, om weg te lopen. En ik voelde mij zalig op die retraites. Echt gewoon zalig. Maar vanaf dat ik terugkwam in in het dagdagelijkse leven, was het voor mij niet meer zo vredig en verre van vredig en zelfs een beetje revolte van te zeggen, ik voelde mij zo vredig in Zwitserland, in Brazilië, in Indië. En kom hier dan terug en terug die persoonlijkheid die zo, met die hypergevoeligheid die zo actief is. Maar die stilte meditatie
die Thierry Jansen voorstelt, heeft mij echt en helpt mij dagdagelijks om eigenlijk vredig te leven in coronatijden, doorheen ziektes, doorheen de uitdagingen van het leven die we allemaal hebben. Die uitdagingen zijn er nog steeds in mijn leven, maar ik kan er totaal anders mee omgaan, veel rustiger. Ik ben veel minder van kaart. Donc avant, j'aimais bien partir en retraite. J'étais en Inde, au Brésil, Suisse, la France. Et en fait, je me sentais super bien dans ces moments de retraite, mais vraiment parce que, voilà, lors de la méditation, j'étais dans une sorte de transe, je me sentais très paisible, en pleine nature, des gens, voilà, extraordinaires. Et puis dès que je revenais, pouf, c'était hard, quoi. C'était très hard parce que de nouveau, ma personnalité prenait trop de place. J'étais avec ma hypersensibilité. C'était infernal, surtout le contraste entre cette paix profonde et puis y revenir et de nouveau être dedans. Et donc cette méditation que propose Thierry Jansen pour moi a plein de sens parce qu'elle me permet de me sentir paisible dans ma vie au quotidien. Ça ne veut pas dire qu'il n'y a pas d'obstacles dans ma vie, qu'il n'y a pas des épreuves à passer, mais j'ai cette capacité d'accueillir et de ben voilà, de vivre ça beaucoup plus paisiblement. C'est comme surfer sur la vague, en fait. Die meditatie helpt mij om echt op die golf te gaan surfen. Het gaat er niet over om die golf van het leven uit de weg te gaan, die zogezegde obstakels die eigenlijk levenservaringen zijn. Maar het gaat gewoon up, op die golf van het leven gaan meesurfen. En dat is gewoon zalig. Soms val ik nog een keer in het water, maar dat is oké. Dan heb ik wat tijd nodig om terug op de plank te staan en verder te surfen op de golven van het leven. Voilà. Zo, ik stel voor dat we beginnen met de bio-energetische oefeningen. On va commencer les exercices bio-énergétiques. We gaan het wat sneller doen vandaag, om wat meer tijd te kunnen vrijmaken voor de meditatie. On va faire un peu plus vite les exercices bioénergétiques, pas plus vite, mais voilà, on va moins répéter, pour passer un peu plus de temps sur la méditation aujourd'hui. Voilà, van harte welkom allemaal. Bonjour à vous tous, bienvenue. Merci de votre présence. Tous ensemble, on crée ce champ énergétique. Doordat we hier samen dat moment creëren, creëren we eigenlijk zelf een energetisch veld. Voilà, we zijn vertrokken. Oké, we gaan onze basispositie aannemen. Ik ga misschien de camera iets naar beneden brengen. Voilà, even een beetje op het tapijtje. Oké, dus onze basispositie. Voeten op schouderbreedte, knieën ontspannen. Position de base. Les pieds à l'écartement des épaules. Les genoux déverrouillés. De rug. Als we die knieën lichtjes ontgrendelen, dan gaat onze rug een beetje holler worden. En dan, dat creëert natuurlijk spanning. Dat geeft een compressie achteraan op de rug. Dus gaan we gewoon zachtjes ons bekken naar voren kantelen. Quand on déverrouille les genoux, automatiquement, le bas du dos se creuse. On va faire un petit bascule du bassin en avant, subtil. Et vous pouvez sentir la colonne qui se redresse. Oké, de schouders laag. Een paar keer gewoon de schouders wat losmaken, de schouders wat gaan ontspannen. On va détendre un peu les épaules. Voilà, en voelen goed onze voeten. Voilà, in contact met de grond. Eventueel blote voeten, om dat contact goed te voelen.
En alles begint natuurlijk, ons leven begint als we in contact zijn met de aarde, met het leven. Als we daar heel te bezig zijn in ons hoofd, over de toekomst, over het verleden, bla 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 bla, dan zitten we niet in het leven, dan zitten we in een imaginaire denkwereld. Donc tout commence à être en contact avec la vie qui est là, autour de nous, en nous. Voilà. Et c'est essentiel, c'est le premier pas, parce que quand on vit là-haut, dans nos pensées, dans le passé, dans le futur, dans le peut-être, dans le il faudrait, bla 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 bla, en fait, on n'est pas dans la réalité du tout. On est dans un monde imaginaire qui va peut-être se passer ou peut-être jamais se passer. Et souvent, il ne se passe pas comme on avait pensé. Donc, hop, we komen terug in de realiteit. Voilà, we gaan een paar keer stampen. Even onze voeten voelen. Voilà. Voilà, we gaan één voet kiezen. On va choisir un pied. Voilà, we leggen onze aandacht op één kant. We heffen ons been. De knie blijft goed gebogen. Choisis un côté, le genou reste déverrouillé. On lève un peu le pied de l'autre côté et hop, on va tout en rester centré. Dus we blijven recht en gaan we dat been omhoog houden. Voilà. En we leggen gewoon onze aandacht, on garde notre attention, dans la jambe en appui. Onze aandacht blijft in het been dat steunt. En dan kunnen we vrij bewegen. Voilà, oké, super. Een keer aan de andere kant. Voilà. We kiezen het andere been. Oké, knie blijft laag. We heffen even. Le genou reste détendu. La tension sur l'autre côté. Et hop. Voilà. En even verder. Ons perineum, onze bekkenbodem, le périnée. Ontspannen. Détendre. En we moeten dus niets doen, hè. Dat gebeurt gewoon spontaan door die positie aan te nemen, door die oefeningen te doen. Meer is er niet te doen. We moeten niets forceren. Voilà. Dan gaan we even goed terug op de benen drukken. Voilà, oké. Oké, dan gaan we over naar onze tweede chakra. Tweede chakra van de levensenergie. De sensualiteit, de creativiteit, de seksualiteit. Die dense levensenergie, waardoorheen we leven creëren. Waardoorheen we een nieuw leven creëren. En die ook in verbinding staat dus met de eierstokken en met de teelballen bij de man. Ce deuxième chakra de la vitalité, de la sensualité, de la créativité, de la sexualité. À partir de cette énergie dense du deuxième chakra, on recrée la vie. La reproduction de l'être humain passe à travers l'énergie, cette énergie dense du deuxième chakra. Oké? Nou, we gaan ons bekken, onze voeten blijven goed in contact met de grond. We gaan dus niet ons lichaam gaan bewegen. On fait pas avec tout le corps, mais juste le bassin. Oké, voor, achter, voor, achter, voor, achter. En wat draaien. Wat draaien. Voilà. Voilà. Mond goed open, bien ouvrir la bouche. Je mag zelfs een beetje blazen.
Voilà. De energie laten circuleren, vrij laten circuleren in ons lichaam. Juste laisser circuler cette énergie. Ah, voilà. En dan gaan we nog een keer onze hakka doen, hè, om de eerste en de tweede chakra te combineren. Combineren, amai, dat was Frans en Nederlands tegelijkertijd. Super. Donc on va combiner maintenant premier et deuxième chakra en faisant un haka. Ok. Voilà. Voelen goed onze voeten. Ah! Voilà. En we staan daar op dat rugbyveld. Hè. Ah, on est sur le terrain de rugby là. Oh! Voilà, on va aller dans cette énergie d'ancrage et de puissance. Dus we gaan en die energie van grond zijn, verankerd zijn en die kracht die in ons zit. Hè? Voilà. En we gaan een keer tonen wie dat we zijn. Oké? Dus gebruik ook uw stem. Vous pouvez aussi utiliser, je vous conseille même d'utiliser votre voix en même temps. Ok? Voilà, voel uw lichaam. Sentez votre corps. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Ah, my, van waar komt allemaal die energie? Ah. Oké. En dan gaan we verder naar die derde chakra. We moeten niets doen. Gewoon daar onze aandacht gaan leggen. On va monter au troisième chakra. Il n'y a rien à faire d'autre. Juste mettre notre attention et faire les petits exercices. Dan heel subtiel die derde chakra een beetje gaan masseren. En onze pancreas, onze alveeskier zal ook gelukkig zijn. Hè? Dat derde energieniveau staat in verbinding met die endocrine klier. Oké, we gaan mond goed open. On va gentiment masser cet endroit, ce troisième chakra. Voilà. Ah, bien ouvrir la bouche. Voilà. En dan gaan we hem ook een keer uittrekken. Hè? Bovenarm parallel met de thorax. Hè? Onderarm parallel met de grond. Zo. En dan gaan we gewoon naar buiten trekken, naar achter. Hè? En onze schouders blijven recht. Hè? We gaan niet zo, onze rug blijft recht bedoel ik. Voilà. En je ziet ook de pinken, de vingers, de duim naar boven en de pink en de vingers trekken zo ver mogelijk naar achter. Voilà. En een paar keer goed in en uitademen zo. Voilà. Donc dans cette position, on va bien respirer profondément quelquefois. Ah. Ah. Voilà, en dan komen we terug naar voren. En even gaan masseren. Voilà, oké. En dan gaan we naar die vierde chakra, zo essentieel, ce quatrième chakra, le chakra du cœur, essentiel pour moi. Ceci est essentiel pour une vie heureuse. J'ai un chemin de vie très, très intense, beaucoup de souffrance, suite à une hypersensibilité très intense. Mais mon Dieu, là, à 44 ans, je me sens vivant. Grâce à ça, entre autres grâce à ça. Ah.
We gaan hier naar die vierde chakra. Die vierde chakra, zo essentieel. Het heeft mijn leven diep veranderd. Van overleven naar leven. In het verleden heb ik echt erg veel geleden ergens. Ook vanwege een heel grote gevoeligheid die ik heb. Die ik met mij draag en die zeker welkom is, maar die ervoor gezorgd heeft dat ik echt... Het leven was echt afzien voor mij. En dankzij dit alles voel ik mij echt vol leven. Gedaan met overleven. Ik voel mij vol leven. Voilà, we gaan ademen in die hartchakra. De camera iets naar boven brengen. Voilà. Voilà. En we gaan gewoon onze aandacht leggen, on va mettre notre attention ici, dans la poitrine. In de thorax. Hier waar ons hart ligt. Oké, je kunt eventueel je hand daarop leggen en dan gaan we dan een paar keer gaan ademen. En het is alsof dat we een vogel zouden zijn en dat we onze vleugels spreiden. En we ademen in en we ademen uit en we houden onze aandacht hier in ons hart, in onze borstkas. On respire, on monte nos ailes, tout en restant centré aussi sur notre cœur. Voilà. En we openen die borstkas. Voilà. Oké. En dan gaan we nog een keer stretchen. Naar achter toe. Brengen de armen omhoog. En we laten ze naar achter vallen. De rug blijft mooi recht. Duimen omhoog. Handpalmen naar achter. En we trekken op onze vingers zo ver mogelijk. Oké? Voilà. En in die positie gaan we een paar keer diep ademen. En dans cette position, les bras bien en arrière, le dos bien droit. Le pouce vers le haut. On tire sur les doigts. En een paar keer diep gaan ademen in die positie. Quelques respirations profondes dans cette position. En voel je lichaam ondertussen, want daar gaat het om. Hè. Voilà, en zit je hier in een emotionele rollercoaster. Gestresseerd, schrik, kwaad, ontgoocheld, whatever, welke emotie ook. Voilà, ga ademen, ga ademen. Besef gewoon, oké, ik zit in mijn spelletje, in mijn mind, ik zit in mijn ego, en ik kan gaan rust vinden door een stapje achteruit te zetten. En dan kun je al beginnen, als je voelt van, verwarring, whatever. Oké, ik heb het gezien, ik zit in mijn mind en oké, mijn mind mag er zijn, maar ik ga nu gewoon even een stapje terugzetten en even gaan ademen in mijn hart. Kan heel subtiel zijn. Je hoeft zelfs je hand niet te leggen, maar gewoon even. Ik leg mijn aandacht hier en ik ga rustig ademen. Au quotidien, si vous êtes sur une montagne russe émotionnelle, de la peur, de l'excitation, de l'énervement, du stress, et dès que vous le voyez, oh là là, je suis là, je me sens agité, ok, on va faire un petit pas en arrière, on va juste aller respirer quelques fois dans le cœur.
En ik verwelkom mij in mijn hartje. Ik verwelkom dit hier. J'accueille tout ceci là. Ah. Oké. Super. Oké. Even een hakkatje. Voilà, derde chakra. Vierde chakra. Voilà, en dan gaan we over naar die vijfde chakra. Essentieel. Haha. Gisteren mijn tweede zangles. Dat was super. Dank u, Davide. Dank u, Davide. Hier, mon deuxième cours de chant en ligne avec Davide, qui a participé de Voice en Wallonie. C'est juste génial. C'est vraiment génial. On s'amuse bien. Il m'aide vraiment à me détendre. Voilà. Ah, petit massage, even masseren. Oké, die vijfde chakra die in verbinding staat met onze schildklier. Die zo essentieel is. Ah, die stem, zo belangrijk. Te zeggen wie we zijn. In alle eerlijkheid. Ons licht te durven delen rondom ons. En ook onze shadow sides te durven delen rondom ons. We zitten allemaal in dezelfde boot. Yin-yang. Zwart-wit. Het diepste licht. Het grootste, het meest intense licht is in balans door de diepste duisternis. En waarom weglopen van de duisternis? Is een ster niet mooi? Een ster, overdag zie je ze zelfs niet, maar het is dankzij donkere dat we 's nachts de maan kunnen zien. Door het contrast, dat we de ster kunnen zien. Dat we de Milky Twilight, de Melkweg kunnen zien. Cette voix si importante pour dire qui on est, en authenticité, de montrer notre lumière et aussi montrer, dire qui on est dans nos parts sombres, parce que la vie est faite de ça, une vie humaine, yin, yang, la lumière la plus intense comme le côté le sombre le plus profond. Mais que c'est beau grâce à ce contraste. Grâce à ce contraste, de voir par exemple dans la nuit la lune, la voie lactée, les étoiles. Grâce, parce que tout ça est là aussi la journée, mais on ne le voit pas. Et c'est dans ce contraste que la magie se fait. Oké, en we gaan wat die vijfde chakra gaan ontspannen. Oké? Dus we gaan een keer gaan extra articuleren een paar keer zo. Ja, je kan een beetje luid op al praten. Het is goed om je stem al wat te gebruiken. De stembanden wat te stimuleren. Voilà. Even ons hoofdje rollen. En ondertussen blijf je in contact met de rest. Voel de voeten op de grond. Voilà. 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 Vijfde chakra. Essentieel. Essentieel. Ook voor mij. Amai. Amai. Zelfs mijn zangleraar zei dat gisteren tegen mij. Amai, Bert. Hij had dikwijls uw mond houden en niet durven opspreken. Niet durven spreken.
Ja, we kennen elkaar nog maar pas en heeft dat direct ingezien en dat is zo. Het is maar ook de laatste jaren dat ik durf naar buiten komen, durven tonen wie dat ik ben. In alle eerlijkheid. Hè. Hier, mon prof de chant, il disait, Berthe, à mon avis, tu t'es souvent tu dans la vie. Hein. Ça se voit, tu as une retenue dans ta voix quand tu chantes. Et voilà, il a tout saisi. C'est vraiment ça. Hein, c'est grâce à ces exercices, cette expérience de l'école de la présence thérapeutique, ces exercices, la méditation, la vie qui est en moi, que tout ça est en train de se libérer. Voilà, alles komt los, alles komt open. En we komen zo stilletjes aan in het leven. Niet meer in het overleven, maar in het leven. In de joie de vivre. En de levensvreugde. Allegria. Oké. We blijven in contact. Alle chakras. En we gaan over naar de zesde chakra. Tussen onze beide ogen. Nou, een beetje omhoog. Tussen onze beide ogen hier. Het derde oog. Le troisième œil, waar we alles helder zien. Dit is een contact met onze diepe wijsheid. Onze diepe wijsheid, die wijsheid heeft iedereen. Van het kleinste kindje tot het oudste levenswezen. Van de meest intelligente persoon op aarde tot iemand met een zware mentale handicap. Iedereen, elk levend wezen heeft die diepe wijsheid. Onze maatschappij is gebaseerd op intelligentie, die gecultiveerd wordt in de mind. Ik heb het over iets totaal anders. En het is super, een mind te hebben. We kunnen zoveel dingen doen. Echt een super, maar het is een tool. Maar die heeft niets te maken met die diepe wijsheid. En dat derde oog is verbonden met die diepe wijsheid en ziet alles klaar. Zelfs in de grootste catastrofe, in de meest beproevende momenten van ons leven, ziet dit oog de diepere dimensie. In contact met die diepe wijsheid is er geen verwarring, geen gevecht tegen corona. Die diepe wijsheid stelt gewoon vast en ziet dat het misschien nodig is voor de mensheid dat we door zo'n crisis gaan, om dichter bij onszelf te komen. Om te stoppen te zoeken buitenaf, in doen, in, in actie. Hè? Natuurlijk, doen en actie is super, maar doen in actie vanuit die centrage is echt een heel andere dimensie. Ce troisième œil qui voit tout clair, qui est en contact avec notre sagesse, la sagesse qui est universelle et que tout le monde a, du plus petit enfant à la personne la plus âgée, de la personne la plus intelligente dans le mental, aux personnes qui ont un retard mental profond. Chaque être vivant a cette même sagesse en nous. Et pour la contacter, il ne faut pas faire l'université, il faut juste se détendre. Juste se détendre, et quand on est détendu, tout émerge. Tout émerge spontanément, comme ma parole à l'heure actuelle, dans ce moment. Elle émerge, elle n'est pas réfléchie, elle monte tout seul. En om die diepe wijsheid te contacteren, die in elk van ons zit, hoeven we niet naar de universiteit. Hoeven we geen cursus te volgen of boeken te lezen. Gewoon diep ontspannen. En dan komt die wijsheid spontaan naar boven in die stilte.
Ik praat met jullie vanuit die diepe stilte. Niet vanuit mijn mind, vanuit hier. Voilà. En we gaan een keer knipperen met ons ogen, snel. Open toe, open toe, open toe. Voilà. On va clignoter avec les yeux. Voilà, on reste bien en contact avec les pieds. Blijven we in contact met de grond. Oké. Voilà, links, rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts. Ogen naar de ene kant, tong naar de andere kant. Voilà, oké. En we gaan eindigen met een massageke. Een klein massageke. Zacht massageke ter hoogte van onze frontale fontanelle. On va terminer avec un petit massage du sommet du crâne, la fontanelle frontale du bébé. Ok. Voilà, en we gaan neerzetten. On va s'asseoir sur une chaise, op een stoel. Ah. Ah. Ah, we gaan even de ogen sluiten. Gewoon even voelen. Even ons lichaam voelen. Voel mijn lichaam ontspannen aan. Zijn er misschien bepaalde spanningen? Zijn er misschien bepaalde emoties? Het is allemaal oké. Stel er gewoon vast. Mag zijn zoals dat het is. On prend un petit temps juste pour sentir là où on est. Est-ce que je suis détendu? Est-ce qu'il y a peut-être quelques parties de mon corps qui sont douloureux, tendues? Est-ce qu'il y a des émotions? Et tout est le bienvenu, tout est parfait comme c'est, on ne change rien, on observe. Oké. En we zijn vertrokken voor onze meditatie. Eerste fase. Ik neem een pauze. Ik kom tot rust. Ik kom tot mezelf en ik kom tot rust. Ik neem een pauze in de tijd. En ik neem een houding aan in de ruimte. En die houding die mij toelaat om die bijzondere toestand van meditatie te beleven. Bijzonder, omdat ik tegelijkertijd diep ontspannen ben, maar ook tegelijkertijd alert en aanwezig voor alles wat er in mij en rondom mij gebeurt. Ik zit op een stoel. Mijn voeten in contact met de grond. Mijn handen liggen op mijn dijen. Palmen naar boven of naar onder, van geen enkel belang. Gewoon wat dat comfortabel en ontspannen is voor u. Mijn schouders staan loodrecht op mijn bekken. Mijn rug is mooi recht en ga niet leunen tegen de rugleuning van de stoel. Dus ik ga niet naar voor, ik ga niet voorover, nog naar achter. Mijn schouders gewoon ontspannen, loodrecht op het bekken. De mond blijft lichtjes open, de ogen half gesloten of dicht, zodat het meest comfortabel is voor u. En we gaan onze kin lichtjes naar achter drukken. Gewoon naar achter. Dus we gaan niet zo naar boven of zo naar onder. Gewoon naar achter. We drukken naar achter. En zo voel je dat onze nekwervels eigenlijk uittrekken naar boven toe.
Het is alsof dat ons lichaam ophangt aan een draadje dat uit onze schedel komt. Voilà. Ah. Je me pose, je me dépose et je me repose. En terwijl ik verder ga in het Frans even, nodig jullie uit om gewoon bij jullie zelf te zijn en rustig te ademen. Je volgt gewoon uw ademhalingsbewegingen. Het is misschien een fijne oefening, ondanks dat jullie mijn stem gaan horen, om mijn stem te laten zijn wat ze is, maar tegelijkertijd bij jezelf te zijn. Dus niet mijn stem wegduwen, mijn stem laten zijn en ondertussen er voor jezelf te zijn en gewoon de ademhalingsbewegingen volgen. Gewoon ze gaan volgen zonder ze te beïnvloeden, dus niet dieper gaan ademen, niet trager gaan ademen, gewoon kijken van oké, voilà, mijn lichaam ademt eigenlijk spontaan. Je prends une pause dans le temps, une position dans l'espace. Cette position qui va me permettre d'atteindre cet état si particulier de la méditation, de la vigilance apaisée. En même temps, je suis très détendu, mais je suis présent à tout ce qui est en moi et qui est autour de moi. Je n'exclus rien. Les pieds bien en contact avec le sol, les mains posées sur les cuisses, les paumes vers le haut ou vers le bas, ça n'a aucune importance, ce qui est le plus confortable pour vous. Les épaules sont détendues et à l'aplomb du bassin. On ne va pas se pencher en avant ni en arrière. Et le dos ne s'appuie pas contre le dossier de la chaise. La bouche est entr'ouverte, les yeux entr'ouverts ou fermés. Ah. Je rentre un peu le menton et en faisant ce mouvement, éventuellement accompagné du doigt, vous laissez sentir la colonne cervicale qui s'étire vers le haut. Et c'est comme si notre corps était suspendu par un fil qui sort du sommet du crâne. Je me pose. Pendant que je continue en néerlandais, je vous invite à faire cet exercice d'inclure tout. Donc vous mettez votre attention sur les mouvements de la respiration. J'inspire, j'expire naturellement. Je ne force rien. Je ne vais pas respirer plus profondément ou plus lentement. J'observe, je constate juste ma respiration naturelle. Et en même temps, vous allez entendre ma voix et vous allez inclure même cette voix tout en restant concentré sur votre respiration. En we komen telkens weer opnieuw naar die ademhalingsbeweging. Het is onvermijdbaar dat je geluiden hoort, bijvoorbeeld mijn stem. Het is onvermijdbaar dat er gedachten voorbij komen. Dat er misschien bepaalde emoties naar boven komen. Of dat er beelden voor uw ogen komen. Dat is perfect normaal. En het mag gewoon zijn zoals het is. En we keren telkens weer opnieuw terug naar die ademhaling. Voilà.
zo enkele minuten even gewoon gaan ademhalen in de stilte. Et il est inévitable que des sons comme ma voix vont entrer dans le chemin de perception de l'attention, peut-être des émotions, des pensées, des images. C'est tout à fait normal. On constate, on accueille et on revient vers notre respiration, les mouvements de la respiration. On va faire ça pendant quelques minutes en silence. En zo gaat ons lichaam geleidelijk aan ontspannen en komt onze mind meer en meer tot rust. Petit à petit, notre corps se détend davantage, ainsi que le mental. En we blijven met onze aandacht op die ademhalingsbewegingen. En we brengen gewoon onze focus op onze borstkas en op ons hart. En we gaan ademen in onze borstkas, we gaan ademen in ons hart. Het is alsof er een ballon binnen in onze borstkas zou zitten. Bij elke ademhaling ietsje groter wordt, ons borstbeen naar voren duwt, onze wervelkolom naar achter, onze ribben opzij en ons middenrif naar beneden. En we gaan zo rustig ademen in ons hart. On va maintenant rester avec notre attention au niveau des mouvements de la respiration et on va se focaliser sur la poitrine et sur le cœur. On va inspirer, expirer dans notre cœur, dans notre thorax. Et c'est comme s'il y avait un ballon à l'intérieur qui se détend, qui s'ouvre de plus en plus lors de chaque respiration. Le ballon qui pousse le sternum en avant, la colonne en arrière, les côtes sur le côté et le diaphragme vers là-bas. Et on va prendre un moment pour respirer calmement dans notre cœur. En zachtjes gewoon natuurlijk aan ademen in ons hart.
gewoon door zo rustig te gaan ademen, onze aandacht in onze thorax, in onze borstkas, in ons hart, gaat die zone automatisch ontspannen. Gewoon simpelweg door te ademen. En door die ontspanning gaat die hartchakra spontaan gaan vibreren, gaan trillen. Op die heel speciale frequentie. Die frequentie van onvoorwaardelijke liefde, die alles onthaalt zoals de dingen zijn. Alles, maar dan ook alles. Het grootste licht tot in de diepste duisternis. Alles is welkom. Ja, ook de diepste haat, de meest verschrikkelijke daad, wordt onthaald. Het enige antwoord is liefde. Voilà, en ik nodig jullie uit om zachtjes te blijven ademhalen met je focus op je hart en je borstkas. Voilà, on respire calmement dans notre cœur, dans notre poitrine. On berce notre cœur, ce qui emmène de la détente. La détente permet que l'énergie du cœur commence à vibrer. Cette énergie si particulière de l'accueil sans jugement, de l'amour sans condition, qui accueille la lumière la plus intense, tout comme les plats les plus sombres. Oui, même la haine, même l'acte le plus affreux qu'on puisse commettre est accueilli dans ce cœur. Et on va continuer à respirer dans notre cœur. Vredig ademen in ons hart. En zodoende gaan we nog dieper ontspannen. Ons lichaam is nog meer ontspannen en onze mind komt tot diepere rust. De cette façon, notre corps est davantage détendu et le mental davantage apaisé. En we gaan van die ontspanning en die rust gebruik maken om nu stilletjes aan te gaan glijden in die innerlijke stilte. Die diepe dimensie diep in ons allen, in elk van ons. En ik nodig jullie uit om een keer diep te gaan ademen in jullie hart en dan bij het uitademen jullie te laten glijden in die stilte. Die innerlijke stilte achter mijn woorden, achter mijn gevoelens, achter mijn gedachten. Die innerlijke stilte is die ruimte die niet de afwezigheid is van geluid,
maar een ruimte is waarin alles ontstaat en alles terug weg hebt. Een oneindige ruimte diep in ons. Maar het is die ruimte die we gaan opzoeken. Het is die ruimte die ons rust brengt als we in een rollercoaster zitten, in de emotionele rollercoaster. Et à partir de cette paix, on va glisser tout doucement dans l'espace de silence. Le silence qui n'est pas l'absence de bruit, mais qui est un espace. Espace derrière mes mots, derrière mes émotions, mes pensées. Cet espace où tout apparaît et disparaît. Cet espace paisible au plus profond de nous tous. Cet espace où on peut se recueillir à chaque fois qu'on est dans une montagne russe émotionnelle. En ik adem in mijn hart en ik glij in die innerlijke stilte. Et je respire dans mon cœur et je glisse dans ce silence à l'intérieur. En constateer je dat je even terug geabsorbeerd bent in een rollercoaster van emoties en gedachten. Het lukt mij niet, ik voel het niet, whatever. Het is het ego die dat alles zegt. Het is oké, het is oké. Gewoon terug gaan ademen in ons hart. In de emotie die ons in ons en terug geleidelijk kan glijden in die innerlijke stilte. Et vous constatez que tout d'un coup vous êtes absorbé dans une montagne russe émotionnelle de frustration, j'y arrive pas, je sens rien. Constatez que vous êtes dans l'ego, tout simplement, et c'est ok. Et puis respirez dans votre cœur, respirez dans l'émotion, dans la frustration, dans ce qui est présent chez vous. Accueillez dans votre cœur, et puis glissez dans ce silence à l'intérieur.
En geleidelijk aan kan onze mind zich gaan ontspannen. En als we in die ontspanning zijn, ook van onze mind, kun je misschien plots vaststellen dat er een glimlachje verschijnt op je gezicht. Waarom? Zonder enige reden. De levensvreugde is gewoon aanwezig. Et petit à petit, à partir de cet espace, le mental s'apaise. Et peut-être que tout d'un coup, vous allez être surpris de sentir un sourire sur votre visage. La joie est au rendez-vous, pas pour une raison particulière. C'est juste la joie de vivre, notre état pur. Dat is onze pure levensenergie. Namaste, namaste. Ah. En ik nodig echt jullie uit om misschien de komende minuten, uren, af en toe een keer te ademen in je hart en die innerlijke stilte te voelen. Straks als je aan het zingen bent, straks als je aan het dansen bent, straks als je aan het wandelen bent, whatever, whatever. Je kunt in contact zijn met die innerlijke stilte op elk moment, wat dat je ook doet. Et je vous invite à rester en contact avec ce silence et avec votre cœur, même après cette séance, quand vous êtes en train de cuisiner ou chanter ou danser ou en discussion avec quelqu'un, en échange avec quelqu'un, pouvez constater, soyez curieux, est-ce que je peux arriver à rester dans cet espace? Wees nieuwsgierig, probeer een keer. Kan ik, terwijl ik met iemand aan het praten ben, nog altijd in contact blijven met die innerlijke stilte? Dank jullie voor dit fijn moment. Dank jullie, ik heb ervan genoten. Bonjour Nathalie. Alegria, alegria. En als jullie zin hebben, kun je even met mij meezingen om elkaar te begroeten. Vanuit ons hart, vanuit die diepe stilte, contact maken met elkaar en elkaar begroeten. Je vous invite, si vous avez l'envie de chanter avec moi le Namasté mantra, à partir de cet espace paisible, à partir de notre cœur, où on est en connexion l'un avec l'autre, même si on est à 200 km, 2000 km l'un de l'autre, on est en connexion dans cet espace et de chanter ensemble ce mantra. Ook al zijn misschien 20, 200, 2000 kilometer van elkaar, in die ruimte zijn we met elkaar verbonden. En ik nodig jullie uit om samen de Namaste mantra te zingen. Namaste, Namaste, Chinananda Rupe, Chinananda Rupe, Namaste, Namaste, Namaste,
Chinanandarupe, Chinanandarupe, Namaste, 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 Chinanandarupe, Chinanandarupe, Namaste, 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 Chinanandarupe, Chinanandarupe, Namaste, Namaste. Hey! Haha. Voilà, ik heb er super van genoten. Ik hoop jullie ook. Ja, ik zou het fijn vinden als jullie een beetje commentaar geven over Frans-Nederlands. Hè. Anders doe ik het echt gescheiden. Ik heb geen zin dat het een soort frustratie moet zijn. Alhoewel dat het ook een oefening zou zijn. Als ik die frustratie voel, hè, is dat direct een oefening. Hoe kan ik mijzelf onthalen met die frustratie? Daar gaat het eigenlijk om. Voilà, ik wens jullie een fijne, vrolijke zondag. Je vous souhaite de tout cœur un joyeux dimanche, une belle semaine de surf sur les vagues. Voilà. Et si vous avez un petit moment, vous sentez que vous êtes un peu perdu, n'hésitez pas de regarder à nouveau la vidéo. Ah, tot volgende week.